Het Radboud UMC was maandag en dinsdag 500 mini-doktoren rijker. In het Amalia Kinderziekenhuis kregen kinderen van diverse scholen de kans om kennis te maken met de gezondheidszorg. Bij het project Teddy Bear Hospital gingen de kinderen aan de slag met het beter maken van hun meegebrachte knuffel. In principe komen er verschillende klassen van de basisscholen, van de kleuterklassen, komen bij ons langs. En hebben we verschillende, als het ware, kamers gemaakt waar de kinderen kennis kunnen maken zeg maar, met het ziekenhuis. Dus we hebben een anamnese afgenomen, net zoals bij de huisarts, bijvoorbeeld een vragenlijst. Dan gaan ze door naar de chirurgie, kunnen ze qua operaties en dergelijke. Dan gaan ze door naar een andere kamer, daar hebben we bijvoorbeeld een röntgenfoto nagemaakt. Een röntgenfoto van de knuffel wordt gemaakt. Gips, het been van de knuffel kan bijvoorbeeld in het gips. Dan hebben we als laatste hier achter mij is het ook de verbandtafel. Dus er kan een verband om het been van de knuffel. En als laatste gaan ze door naar de apotheek. Daar kunnen ze eventueel medicijnen voor de knuffel maken en geven. De knuffels werden door de kinderen geholpen aan de meest uiteenlopende kwaaltjes. Hij had pijn aan zijn snavel. Oh, aan zijn snavel? En wat heb je eraan gedaan dan? Plaatjes opgedaan. Oké, en is het nu weer goed gekomen? Ja. De knuffelberen gingen gezond weer naar huis, maar de jonge basisscholieren maken ook op een speelse manier kennis met lange witte doktersjassen. Alles eerst heel veel kennis, gewoon over kennis maken met het ziekenhuis en gewoon de gezondheidszorg. En als het ware hebben ook veel kinderen zijn angstig voor wit of voor dokters en het ziekenhuis vaak heel spannend. En eigenlijk proberen we hiermee ook het angst voor het witte af te nemen. Dus want studenten die dokters spelen hebben ook allemaal een doktersjas aan. De kinderen krijgen zelf ook een doktersjas aan. En dan zien ze ook dat het niet per se eng of angstig hoeft te zijn. Dat is spannend en zo hopen we de angst zeg maar af te nemen.